51. Dank aan Nakkelam in de 560. Zo van het einde Schender in de 534. Open in de 542. Boxer in de 540. Richard Klaus Krachten in de 540. Hier van de Stadslosse in de 450. Zwartgeslossen in de 496. Werkslossen. Hier van de Stadslosse 402. Zwartgeslossen Werkslossen in de 428. Zwartgeslossen in de 443. De vierde Werkslossen in de 404. Punto in de 504. Vino punten in de 514. Toch komt bij zijn in hoek en de tweede hoek. Dit valt ze helemaal niet. Alle nachbarn, geht ein bisschen vor, wenn die Bürger aufpassen. Hier zijn natuurlijk de hoofdgenoemden. 12 Vrouwen, Schnauzer, Schwarz, Rosillo.
og aftur gefur þessu fólki og hundum þeirra gott klapp.